Welkom bij Docht van in het Warp. Joeten bij de derde dag. We staan aan de bodem van de Tjukelmaar in Jessenzee. Het is een prachtig waar. We hebben weer een leuk programma van je. We hebben muziek, we hebben de gast van Jan. Het speeltje waar het er was woon en zelfs Dorka's. Nou, dat Dorka's, dat maakt het wat los. We hebben al een heel soort mensen die het spullen brengen. Maar de truck is nog iets net vol, dus kom het brengen. Elke dag van 12 tot 5 in de Nijenhaven van Jessenzee. Maar het is vanzelfs 13 juni, dus dat is EK. En voetbal, dat leeft nog al in Jessenzee. Man. Nou zit je hier onder een enorme bulte met jassen. Hoe kan dat? Ik heb contact gezocht met US Heerenveen voor dat US Heerenveen wordt waardevol voor de stichting Dorcas. En ik mag deze 15 jassen aanbieden namens S Heerenveen. Fantastisch, fantastisch. Maar nog net om net sneut het van. Maar in Afrika hebben ze misschien net zo vol aan zijn jas. En in Oost-Europa kiezen ze Heerenveen net. Dus hoe doen we dit? En daarom dacht ik dat het leuk weer dat de 15 heeste bodem van deze jassen ze mij bieden op een adres. Dat wordt nog eventjes bekendmaken. Mij ze een bodwaan en dan de 15 heesten die gaan naar de jassen kopen. Dus, en dat kunnen we vanzelfs vinden op www.oosterzee.com. Ik ga even naar die partner. Je ziet er prachtig uit. Echt, je auto, hoe ziet je hem sneur eruit? Dat is een heel verhaal, Peter. Als we net hoeven te werken, en dan we zijn alle drie vrienden in skiers bij EBC. Bij de jeugd vooral, incidenteel de senioren en de dames eens een keer. Daarna maar we middags het eerste van luchtig commentaar voorzien. Daarna de kantine in. Van 4 tot 6, daar hebben we uitskopt. Dan is stel in huis eten, verklaaien, de helm natuurlijk op. En dan gaan we richting het Friese Haagje. Sasje, dat is snel in de hoek. Ja, want je bent als 15 hier een seizoenkaart volgens mij. Wat wordt de stand, jong? Het Nederlands elftal bedoeld. Ik maak het realistisch wezen. Ik denk in niet. En is het stappen toch dat we de oranje en goudvis even raadpleegt? Nee, daar komt geen goudvis of cavia of wat ik me nog te pas. Ik denk dat het niet wordt. Iedereen je miljoen en oranje? Oranje vla en ik neem er een braadwoest bij dingen. Die fret ik met alles en al wat op. Van nu zo geslaagd, denk ik. Nou, ben je hem altijd verkleid als oranje speelt? Ja, als oranje speelt over de gekste dingen nog. Wat dat betreft ben we dus natuurlijk ik oranje gek. Voetbalgek is ik oranje gek en Heerenveen gek natuurlijk. Nou, helemaal fantastisch. En een heel soort succes. Ik hoop dat deze prachtige jassen wat opsmieten. Ja, breng ze even goed in beeld. Fantastisch, Klaas. En dan geven we oor naar de gast van Jan. Goedemiddag, meisken. Ben we weer. Mijn penaaie gasten. Jappie en Ria Sandberg uit Lemmer. Oud-inwoners van Jessenzee. Jappie, hoe lang heb je hier eigenlijk wennen? Wij zijn hier in Jorretje 60 kwam te wennen. Dus hij die werkt op een melkfabriek en die ene die sluit en dan moest er hier rennen. En tot Jorretje 28, toen ben wij trouwd, toen ben we naar Lemmer verhuizen. Oh, dat is een mooi skofje. Heb je nog mooie herinneringen in Jessenzee? Een heleboel herinneringen in Jessenzee. Bijvoorbeeld dat we de melkfabriek gingen om ciesrandjes te helden en de helft neemt er aan de piekelbak en dan snel weer uit, want dan kwam die achterna vanzelf. Het weer sport. En Doria, heb je toch nog familie in Jessenzee mee? Volgens mij wel. Ik heb hier zeker nog familie wonen, ja. Omke Franke, hè. Ik geloof haast dat het de oudste inwoner is. Of zie ik nou wat verkeerd, Omke Franke? En dan heb ik hier nog wat nichten. En dat zijn dan de dochters van Omke Franke wonen natuurlijk. Ja, dus de Leidemondtak van de familie hier in Jessenzee. Dat zit goed vet, ik wel in elkaar. En een binding met Jessenzee, hem dat ik naar wat op net? Ja, de binding dat bloedt altijd, hè. Want het denkt altijd weer waarom aan Jessenzee. Uw verkeringstijd natuurlijk, dat weer hartstikke mooi hier. En dan hier aan de mar. Nou, geweldig gewoon. Leuk plakje. Hartstikke leuk. Oké. Hey, bedankt dat je me weer bij deze. Oké. Sibylle, daar ben we weer. De oplossing van Juster, wat is het? Ja, dat zal ik even vertellen.
Dat is een melkoverkookwaarschuwer. Zoals Fronje Flapper uit Wolfgeer dat melden het. Of op G. Fries een anti-oervleengleske. Kom dat de molke oervlucht. Je zit te gleufje zien en dat er begint het ding te klapperen als de molke haast onder soort is. En dan bloot mijn gast dan mooi skien. Hartstikke mooi, want ik heb wel eens de puddingbrei door de houtkachel in de hand en dan ben je net blied. Nee. En waar hadden was het woon? De was is woensdag Marieke Riepkema van Ichtenbregen. Oké, alweer uit Ichtenbregen. Wij zwagen dat Marieke de was krijgt. En voor jou, Sibylle, ik zal daar helpen. Hier is uw nieuwe voorwerp. Wat is het? Ik ben benieuwd dat de mensen het zien kennen of weten wat het is. Het is een bijzonder apparaat, zit ik een beltje in. Maar als hij een betjutting heeft, weet ik niet. Maar mensen reageren graag op de site die bekend is. Wat kan dit wezen? Je hebt tot morgen 12 uur de tijd. Ja, en als de mensen weten wat het is, dan kun je hem inderdaad reageren op uw mailadres. En wij willen graag dan even een protte inzendingen het rinst warm. Of net, Sibylle? Ja, we hebben heel soort reacties gekregen. En de helft weer, nee, 2 redden weer verkeerd en 1 redden weer goed. Oké, nou, we zijn blij. Zocht we de morgen weer? Maar de oplossing, oké. En wij gaan terug, met Wendy. Ja, welkom. We staan hier weer bij het Scotje dribbelen. En ik heb het eerste team naast me staan. Waar ben je? Ik ben Petra Visser. Ik ben Saakje Hoekstra. Welkom. En voor welke vereniging doe je mee? Wij doen voor de damesbiljartvereniging Pomerans mee. Hartstikke mooi. Heb je hem de zin in, ondanks het koude waar? Nou, eigenlijk net, maar vooruit maar. Goed, je best wel, hè, voor die taart. Je mij naar de Scotje staan rennen. Dan zit ik klaar voor de start. En daar gaan ze. Oeh, het is een beetje wiebelig. Saakje die duikt er mooi achteraan. Kom op, dames. Ik geloof dat Saakje even stemmen gaan. Oh ja. Het valt ze net bij. Maar het gaat hartstikke goed, hè? Ze zijn al een heel eind op bij. Ja, gaat hartstikke goed. Nog een peer. Probeer nog een peer te heljen, dames. Oeh, wat is het glibberig. Super. Oh, jammer. En de tijd is om. Het tweede team mij bij me komen staan. Waar ben je? Ik ben Johanna. Ik ben Margreta. Welkom. En voor welke vereniging doe je mij? Voor de datclub Shit. Beetje een gekke naam, hè? Dat is het wel, ja. Ben je hem er klaar voor? Ja, helemaal. Dan mag je hem naar de Scotties daarin, hè? Klaar voor de start. Oh jee. Kom op Johanna, probeer diezelfde weer op te krijgen. Ik heb voor de uitzending even vragen naar die aparte namen van die datclub van hun. En shit, dat betekende shit hem in de triple. Dus dat hebben ze best wel even goed onuitdacht. Proberen weer op te klimmen. Gaat hartstikke goed. Oh, en het is ik zo koud. Oké, de tijd is om. Goed, die dames, bedankt voor je deelname. En dan gaan we nou terug met het filmpje Ben vullen rechtsekjes. Nou, Hey, goedemorgen. goedemorgen. Kom hier gezellig even langs.
Wat wil je hem hebben? We hebben schriften. 4 schriften nodig voor de tas. Ja, de tas van Dorcas, hè? Ja. Ja, hartstikke mooi. En een liniaal. Oké. Voor allebei. En een sleutelhanger voor ons allebei. Nou, dan kunnen we vast wel wat moois uitziekje. Komt wel goed. Kom jongens, we gaan even wat spul voor in de rugtasjes halen. Kom maar, dan gaan we naar de winkel. Zo, hier hebben we de voeding. Kijk de voeding, man. Zo. Hallo, wat moet je doen? Dat heb je al hier in de kast. Nee, kinderen erbij. Dat snap ik Ja, hebben we er nog even de kladblok. Dit is wel omheen. En ik is aan hier. Oh, goed. En dan hebben we nog tandpasta hebben. Toch? Alsjeblieft, Jente. Volop succes ermee. Bedankt. Hoi. Hey, hoi. Kom op, jongens. En wat een prachtig gezicht wie dat. Al die ben, al die reagzakjes, dat betekent dat al die ben weer een skallen kennen. En waar ben je hem nou? Kom maar jongens, let maar eens even zien hoeveel tassen je vult hebben. Het is werkelijk geweldig. Zet ze hier al in model. Zet ze hier al in maar voor uw stel. Het zijn er meer dan 150. Dat is een applaus waard. Alle band van JSTC hebben dapper meewerkt. Het is fantastisch. We worden helemaal oorspeeld door jeugdig JSTC, Regina. Het is fantastisch. Ja, ik zal eens even vragen. Wat zit er in je rugzakje? Een liniaal. En Gummetje en schriften. En wat zit er bij jou in? 5 schriften. En nog een kladblok. En 2 balpennen. Zet Is het toch maar die allemaal mem naar de winkel West? Ja, maar wie heid. Maar die heid. En hij zit helemaal vol? Ja, helemaal vol. Het is toch fantastisch, jongens. Geweldig, wat een band hebben wij hier. Ik weet niet, dat is een volle wend, Regina. Het is werkelijk onvoorstelbaar. En denken jullie nou van, god, dat wil ik wil mijn steentje echt bijdragen. Kom naar JSTC, we doen het nog 2 dagen in juni. Er is nog ruimte en tijd nog. En als de trailer vol is, dan hellen we gewoon een nieuwe trailer. En als je op een camping staat in Frankrijk, voor je camper dit juggen en je denkt het is hier meer waar, kom dan echt naar JSTC met gevulde tassen, want we doen het al even van Dorcas deze week. Wat een tassen, Regina. Onvoorstelbaar. Ja, wat is dit fantastisch, hè? En wat ben je een band? En moeten wij nog even zien op de meter waar die ongeveer stiert, want met deze kapitaal aan tassen erbij, zal die wel weer aardig oprennen. Laten wij er even naar daarin, We moeten even om de baan heen en om het bankje heen, dan komt het helemaal goed. Het rent maar terug, wat een volk. Geweldig. Johan, ik heb de stift voor jou. Ren alvast naar de meter toe. Ik ga die kant op. En als je Nederlander uitrekent in Duitsland, dan kun je natuurlijk hier je oranje klein ekwiet, want dan heeft het net de volle zin meer. We hopen het natuurlijk net, maar er is een optie. Wij gaan nu de meter vullen en ik mij tot mijn grote blijdschap zeggen, die rent al naar de 74 tot 80%. Meesken jij hem dat? 74 tot 80%. We hebben een vrachtwagen van 30 meter lang en die willen we strikkende vol hebben. Mijn klein, mijn toskens, mijn spul. Het is fantastisch wat hier gebeurt. Wij gaan nu naar de muziek daar. En ik moet even spieken, dat is de Band of Brothers. My The Folsom Prison Blues. Well, I hear the train a-comin', rolling round the bend. I ain't seen the sunshine since I don't know when. But I'm stuck in Folsom Prison,
whistle blowing down under San Antone. When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy and don't ever play with guns. I shot a man in Reno just to watch him die. When I hear the whistle blowing, I hang my head and cry. But I bet there's rich folks eating in the fancy dining car. They're probably drinking coffee and smoking big cigars. But I know I had it coming. I know I can be free. But those people keep on moving, and that's what's wrong with me. Dat weer de Band of Brothers bij de Folsom Prison Blues. Prachtig. Nou, en wat is het mooi net. Al die rechtsekjes van Dorcas. Je kan nog steeds ding brengen. Uw truck is wordt al mooi vol, maar hij is nog steeds net helemaal vol. Help ons. Help ons. Help ik Stefan en Jorrit aan hun 500 likes op de Vind ik Leuks op Facebook. Help, wil je nou ik nog bieden op een schilderij van Tijmen? Dat kan dus ik. Alles is te vinden op www.oosterzee.com. En zorg voor oorending wat mensen nog gebruiken kennen ook op www.dorcas.nl. Dan schakelen we nog even over naar het kraaiennest. Komen er al boten aan? Nee, hier is nog niks te zien. Johan, hoe vond je het? Ja, het is toch overweldigend wat hier gebeurt. Je nou alleen als je aan het dorp komt, maar nog geen 1000 inwoners wat hier aan hulpgoederen bracht is. Ik ben zwier onder de indruk, werkelijk weer. Ik vind het helemaal fantastisch. En we hebben nog 12 van die prachtige dagen te gaan, dus dat moet helemaal goed komen. Toch is het door het wat Dorcas inderdaad. En ook je stuk bieden op zijn mooie prachtige Heerenveen-jas. Zodra ik straks thuis kom, dan doe ik even naar Hotmail en dan doe ik minimaal een bod voor €34. Want dat ben die jassen echt wel wurg, ja. En we hebben er 15, dus je hem kan alle jaar bieden. En de 15 heegsten, die krijgen hem dan mij. En die kennen hem wel op, HLISC, dat wordt alle jaar wel regelen. En we hebben een hele protte Heerenveen-fans hier. Dus ik zeg dat het minimaal €24 dan mij de biedingen echt voor mij beginnen. Ja? Want hij heeft een heerlijke warme winterjas aan. Is geweldig. Daar was ik wel in, denk ik. Dit heb ik op zich op dit moment echt wel zin aan. En ik zie er heel mooi naar wat is goed voorbij komen. Nou. Het is fantastisch. Echt tuingereedschap meestal. Tuingereedschap hebben ze echt nodig. Hè? Dus en verzorgingsproducten. Alles waar je maar oer hebben, dat kun je hier gewoon kwijt. Hè? En dat levert je... Incontinentiemateriaal. Incontinentiemateriaal. Nagelknippertjes. Alles waar geen datum op stiert, is altijd goed. Haarelastiekjes. Precies, helemaal. Nou ja, van mij dan minder. Maar nee, dat is gewoon geweldig natuurlijk. Hè?
Want het is nou 1 groot miljoenenbal in de Oekraïne, maar ik stap een uur of oorloor in het vliegtuig en dan hebben de meesten echt zo volle minder als us. En dat moeten we best wel beseffen, ja. Alhoewel alle lol hebben, joen met het voetbal in, met het Nederlands elftal, hè. Maar daarna is het echt nog wel denken aan de medemens die echt wat daar in die hoeken wennen. En die maken nog volle blieder met dit soort dingen. Want er is een prachtige oranje jas komen. Wat wordt de stand voor die, volgens jou, Joen? Ja, ik heb een beetje meer vertrouwen erin. Echt weer, dat komt helemaal. Ik denk dat het wel 2-0 wordt. Ze moeten Joen alles op alles zetten. Want oors door ik volgende week van mijn werk niet meer naar Duitsland. Dus daarom alleen al moet ze Joen winnen. Want oors dan reed ik zaterdag op Duitsland natuurlijk volgende week. Hè? Ja, want dan ben je vrachtwagenchauffeur. Dan wist echt wat het heen giet. Ik weet waar het heen gaat, ja, inderdaad. En het is een eindfut, maar relatief dichtbij. Nou, hartstikke mooi. We gaan het eind. We sluiten s'avonds elke dag al met het stukje. Us kent us de campinggasten. Sis Miek. Ja, wat is er om, Daan? Als het voetbalteam van Oranje Sjoen, die lekkere lieven in die strakke pakjes. Ja, Daan. Heerlijk. Sexy. Ik hoor het er net droeg bij. Wier? Als ik haar in het veld op rennen sjog, zoeken ze tussen groepen wollen Miek. Do? Tussen de man op het veld? Daan. Ja, Miek er midden tussenin. Ah, dat is een sandwich. Hiet soks een sandwich? Ja, tussen twee man in, hiet soks een sandwich. Nou, maar stop harder. Hast de ondervinding mij? Nee, net echt. Ik hou wel eens op het strand van yesterday tussen twee jongens in lijn. Nemen ze soks een sandwich? Nee, op het strand hiet soks een tosti. Leffe Santje. Ik ga jongens gewoon op bed met mijn man aan de ene en dus hoen aan de orenkant. Soks kunnen jou toch slim een sandwich nemen? Kloppen, Daan. Soks hiet een hotdog.